Wat is vastelovend zonder de eigen liedjes? In Schummert zijn voor deze avond. En dat is het liedjesconcours van Schummert van de Taarbreuker Riek. En hij is het morgen, kan ik u vertellen. Want hij zijn maar liefst 16 deelnemers, 16 deelnemende groepen en ook individuen die uit gaan maken wat er Schummertse vastelovend slager van 2024 gaat werden. We gaan kijken, we gaan met Luc Kalle, maar hij is het te doen, dat kan ik u vertellen. Verkallen met de organisatoren van het liedjesconcours van Schummert. Dat is Sven Snellings, oud-prins. En Laura Segers, eveneens oud-prins. Dat denk ik misschien, is het pak vergeten. Dat is niet zo, hij is de presentator deze avond. En überhaupt, als oud-prins, had ze dus niet, geen wrak eigenlijk. Maar de Sven is ook al bij de Raad van 11. Heren, ja, dat is hij nogal gehad, dat liedjesconcours. Hè? Ja, dat klopt. 16 groepen vandaag staan we. En gemiddeld 16, 17 groepen is normaal hier in Schummert. Wie is dat zo gegroeid? Nou, ze zijn dat, dit is nu de 19e editie. Toen zijn ze met een groepje oud-prins hebben ze bedacht van voor wel een liedjesconcours in Schummert. Ze hebben zich bijeengepakt en hebben ze het kans van 0 opgezet. En dat is gegroeid. Het eerste jaar waren het 5, 6 deelnemers of 5, 6 groepen. En dan moesten je heel trekken aan, om Luby heen te krijgen. En we moeten zeggen, de laatste jaren hebben we de luxe dat we zelfs denken van, oh ja, als er een nee zit, dan vinden we dat ook niet erg. Ja. Zou het minder kunnen worden, want het laat natuurlijk met 16 liedjes. Nee, dat viel best met. We doen alle liedjes 2 keer. Oh. Dus we doen... Dat wat begint, dat is talig ook goed. En dan zal het 12 uur zijn, prijsuitreiking. En dan gaan we nog even knallen. Ja, nog even afterparty. Ja. Maar het is in ieder geval een goed ding. Er werden ook professionele, er werden opnames gemaakt. Ja, we hebben het geluk dat we in Schummert 3 studio's hebben. Dus we kunnen dat goed verdelen, want dat 16 groepen dat is zeker niet niks. Sven is onze opnameleider. Hij gaat ieder jaar probeert er alles in goede banen te leiden. En zo werden alle nummers vooraf opgenomen. En werden ook op een USB-stick is dat inmiddels. Vroeger was het een CD, maar ja, wij hadden nog een CD-speler. En werden die verspreid. En die dus eigenlijk de ganse carnaval op die manier ook terugkomen. Ja, want de liedjes van deze avond, zal ik zeggen, die huur je ook in de wirtschaften en hij in het gemeenschapshuis. Die werden ook gekend, die werden ook metgezongen. Ja, de werd de ganse carnaval, dus die zijn er mee bezig. De werd zeker avond, de liedjes eigenlijk terug. Ja, en de jeugd vindt dat geweldig. Ja, het klinkt heel erg goed. Veel laten ons verrassen. Want ja, dat hij op de bühne stond, dat wil zeggen dat het nog net begonnen is. Maar straks gaat hij alle nu metmaken. 16 Schummertse artiesten. Alle nu de Durrebock, hè? Allemaal uit de dorp. We moeten er wel bij zeggen. Hier mag ze gebruik maken van een cover. Dus ze mag gebruikte muziek pakken. Doordat er over de drempel gaat lager gelag. Goed over, en dat zult je vanavond ook wel zijn, heel veel jeugd hebben die meedoen. En zo op die manier toch kunnen proeven aan de carnaval. En wat Sven al zei, het is juist de ganse carnaval terugkomen. En dat is een heel herkenbaar. Iedereen gaat dan zelf optreden en is heel leuk. Ja. We zijn gespannen, laat ons verrassen. Veel succes. Dankjewel. Hij deed solo met de groep. Wie noemt er? We rijden Jong Nederland. En ik zelf heet gewoon Kai als solist. Oké, de bekende Kai, daar weet het wel. In ieder geval, die maakt zelf die liedjes. Wie doet dat? Ja, we gaan eigenlijk met de groep bijeen zitten en dan gaan we eens brainstormen over hoe we het over willen hebben. Eigenlijk in het thema van carnaval. En dan gaan we een melodie uitzoeken. Op wat voor melodie we een nummer willen schrijven. En daarop gaan we eigenlijk de tekst bedenken. En zo onderhand, en dan gaan we het daarna opnemen in de studio, hier in het dorp, beginnen. En dan staat het liedje erop en dan oefenen ze het natuurlijk nog een paar keer. En nu staat ze hier en dan moest het nu
voor de echt doen. Ja. Hey dames, zit er misschien toch wel een beetje nerveus? Ja, een beetje wel, ja. Is het de eerste keer dat er met doet? Ja, ik heb vroeger bij de toneelclub gezeten, dus... Maar voor het zingen is het wel de eerste keer. Maar du hast bühnenervaring. Moest ze echt live zingen of is het een beetje playback? Een beetje playback en een beetje meedansen, maar voor de rest, ja. Ik heb er wel heel veel zin in. Dus dat... Hey, succes hè! Is de prins ook van u? Ja, de prins is onze leider. Oh! Oh, maar dan hadden we een schepje vuur bij de jury. Dat weet ik niet. Du lässt mijn hart sneller kloppen, kan mijn gevoel niet verstoppen. Vanavond weet ik het zeker, du wirst bij mij wie ik bij dich. Du lässt mijn hart sneller kloppen, kan mijn gevoel niet verstoppen. Ik vier met dich vastelovend, vierst du met mij. De nog regerende prins van de Taarbreuk, dat is Luc, de eerste, de tweede, de derde. De eerste Luc. En die moet dus straks aftrainen als prins. Maar dat deed nu 3 keer met in zijn avond, zodat hij denkt, ja, straks ben ik geen prins meer. Dan moet ik toch het anders doen. Zo gaat het ongeveer, Luc. Ja, kijk, hier in Schimmer is gewoon één groot festijn wat je natuurlijk hebt. Nee, dat is gewoon de eerste kant natuurlijk. Dat is natuurlijk ook nog 4 keer op de buurt, maar gewoon eigenlijk 4 keer. Weet nu nog helemaal niet, maar dat is maar een maand van 3. Dus wat dat betreft kun je niet meer van genieten, toch? Ja. Dat is het belangrijkste. Ja, ja. Wanneer moest je gaan aftrainen? In januari pas. Dus ik heb wel nog een goede 2 maanden. Ja, in december is helaas niks, maar ja. Gewoon even een paar evenementjes metpakken, denk ik. Dus, Hast je een leuk jaar gehad? Absoluut. Ik heb volledig genoten ervan. Dus Hey, gewoon een jubileumjaar. Dus, veel succes in zijn avond en sterkte in januari dan. ja, het zal wel gelukken. Maar dankjewel, Bas. Wir sind er altijd bij, zie aan zie, hier schimmert van de partie. Wir sind er altijd bij, zie aan zie, vast de loven vieren verhien. Vervieren zie aan zie, vast de loven schimmert al af. Pascal Kuipers is vorst van de Taarbreuk, de vastelovensvereniging van Schummert. Vorst. Ik denk dat de kijkers eens even moest uitleggen de naam de Taarbreuk en de Schummerter vastelovend. Vertel eens eens, Gert. Ja, de Taarbreuk is eigenlijk ontstaan. Vroeger in Schummert is die heel veel witte boerderiekjes en die worden dan onderom zwart gedacht. Als dan in de zomer de zon opscheen en de zatstig zondagsmorgens of als de tijd op de huiken tegen de muur aan met 10 voet, dan heet het als ze opstinkt Taar aan de Broek. Ja, ja. En Taarbreuk is meervoud van Taar aan de Broek. Ja, ja, ja. Het is in 1957 opgerichte vereniging en we hebben eigenlijk vorig jaar het uitgesteld jubileum gevierd, 66 jaar. 6 keer 11 jaar. En ja, de Schummerse carnaval is nog immer, zoals we zelf zeggen, gezond en dat blijft nog immer. Ja, nou ja, dat zie je wel aan zo'n avond wie zo'n avond, dat er zoveel inschrijvingen zijn. En ik zie ook echt veel jong volk wat er aan mee deed. En dat is met de vastelovend, heb je ook gewoon 3, 4, 5 dagen volle poelen? Ja, we hebben neben Oostvereniging nog een vereniging, CV de Grote. Die zijn een aantal jaren geleden opgericht. Die richten zich puur op de jeugd. En de jeugd is dan de tieners en de begin 20ers, zal ik maar even groveweg zeggen. En samen met CV de Grote en Vera Taarbreuk kunnen een volledig programma bieden met de carnavalszaak. En we zien gelukkig ook dat de jeugd, maar ook de oudere generatie goed zich in Schummert kan amuseren met de carnaval. Ja, ja. Daar heb je een prachtige accommodatie, een schitterende zaal. Dat is het van deze gemeenschapshuis, maar werd dat ook geëxporteerd bijvoorbeeld door de verenigingen ook? Ja, het is een constructie. Wie dit gebouwd wordt, hebben de aantal verenigingen, de grootste gebruikers van het gemeenschapshuis, ook moeten garanderen dat ze minimaal 10 jaar dit gebouw zouden blijven gebruiken. En op die voorwaarden heeft ook de gemeente gezegd, dan wil Schummert ook een nieuw gemeenschapshuis bouwen. Het wordt bestuurd door een stichtingsbestuur, althans het gedeelte. Aan deze kant van de bar zal ik maar zeggen. Aan de voorkant is Brasserie Bijeen, daar zit een commerciële exploitant in. Maar die exploiteren ook de zaal mede. Ja, ja. En dat gaat goed? Dat gaat heel goed, ja. Dan kunnen we alleen maar blij met zijn dat voor een Schummert nog zo'n gebouw hebben kunnen krijgen. Ja, dat kan ze zeggen. Hey, ik wens je een geweldig vastelovenseizoen en een leuke avond is een avond. Dat gaat ganz goed komen. Alaaf, Schummert. Alaaf. Applaus, applaus, wat is de imposant. De stijlsoort in het Limburgs land. 3 dagen lang beste onze steun. Die leek de zin dan wat geld.
de schömmert für de Veerpostloes. Want de schömmert für de Veerpostloes. Bij zo'n liedjesavond hoort natuurlijk ook een jury. En van een jury mag ze veronderstellen dat ze heel deskundig zijn. En zo zien ze er ook op het eerste gezicht goed. Mevrouw, die zit deskundig. Binnen mijn vakgebied wel, ja. En dat is? Ik ben zelf niet zo muzikaal, maar ik let wel op het creatieve aspect. Dus de tekst, de verschijning op de bühne. Er is een taakverdeling. Wat is toe? Ja, ik probeer toch ook een beetje te letten op wie zit het muzikaal in. Is het een beetje zuiver gezongen? Is het een beetje origineel? Dus we proberen allemaal op andere facetten te letten. Ja. Ja, maar ik hoor dat er ook nogal covers mee doen. Dat is muzikaal natuurlijk... Ja, we hebben hier in Schummert sinds een jaar of 10, 15 denk ik, is het opengesteld om ook covers te gebruiken. Ja. Gans in het begin was het de bedoeling dat iedereen met een eigen originele melodie kwam. Maar we zorgen toen toch dat de deelnemersaantal terug begon te lopen. Toen is op een gegeven moment gezegd, nou, met een bestaande melodie kunt je ook meedoen. Ja, en dat resulteert nu in maar liefst 16 deelnemende groepen, wat natuurlijk enorm veel is. En dat is de afweging geweest. Nee, dat begreep ik. Maar dus zegt, ik moet het muzikale beoordelen. Maar ja, dat is natuurlijk voor een cover is dat niet zo lastig. Nou, nee, maar ik bedoel meer het muzikale in de zin van zuivere zang. En ook niet te zeer open deuren intrappen wat covers betreft natuurlijk. Je kunt een originele cover kiezen of een heel bekende plaat opnieuw gebruiken. Zeker, zeker. Mevrouw, dan gaat hier over de tekst, denk ik. Nou, niet zozeer over de tekst. Ik kijk meer naar de choreografie en ik kijk wie het publiek meedeed. Ja, en als echte Taarbruik-lid zit ik hier als de ereraad. Dus, presentatie, zeg maar. Ja, vooral nou wie ze zich presenteren, wie ze publiek meekrijgen. Zijn jullie al lang dezelfde jury of is dat ieder jaar anders? Of? Het wisselt elk jaar wel, maar elk individueel lid heeft toch wel al een aantal jaar ervaring op kunnen doen. Nou ja, ik wens je veel wijsheid deze avond, hè, want ja, het gaat erom. Gaat het alleen over het oordeel van u of is er ook een publieksjury bijvoorbeeld? Nou, er zijn 3 prijzen te vergeven vanavond. De eerste prijs is de slager voor het komend seizoen van Schummert. Dat is natuurlijk de hoofdprijs. Dan wordt er nog een prijs uitgereikt, dat is de originaliteitsprijs, of eigenlijk meer de presentatieprijs. Daar wordt dus vooral gekeken met wie zit het doen op de bühne, wat maken de groepen ervan. Die 2 prijzen werden door ons uitgedeeld. En dan is er nog een derde prijs en die wordt uitgereikt vanwege de stemmen van de publiek. Wie gezegd, succes en wijsheid. Winnaar van het SVK dit jaar is geworden Kai Mensen. Ja, en aan het publiek waren de terechte winnaar. Kai, gefeliciteerd. Het is er een beetje ondersteboven van. Doe lees mijn hart sneller kloppen, kan mijn gevoel niet verstoppen. Vanavond weet ik zeker, du wirst bij mij wie ik bij dich. Du lässt mijn hart sneller kloppen, kan mijn gevoel niet verstoppen. Ik vier met dich vastelovend, vierst du met mij. Ja, geweldig. De bühne is heel vol. Dit nummer gaat het zeker heel goed doen met ons carnavalsdag. Dat twijfel ik absoluut niet over.